2007 is het hier van Afonso Alves Martins Jr. Daar ging geen ien omheen. Zijn Heracles Almelo giet de Braziliaan de boeken in. Want neerjedder maakt een speler in de Nederlandse Eredivisie zo'n doelpunten in één wedstrijd. Qual gol foi o mais bonito? Sim, eu achei que foi aquele que eu driblei os 3 zagueiros e toquei debaixo da perna do goleiro. Você ainda pensa a este jogo de vez em quando? Não penso. Esse é um jogo, sim, é claro que ficou marcado por causa dos 7 gols. Sim, é claro que de vez em quando a gente pensa não no jogo, nos gols, mas sim, por isso que eu penso de vez em quando porque ficou marcado. Tudo deu certo e por isso que eu nunca vou esquecer desse jogo e também por causa de eu ter feito 7 gols. Aqui todo mundo entra em campo para fazer o melhor, mas nenhum jogador entra em campo sabendo que vai fazer 7 gols numa partida. E isso aconteceu, eu fiquei muito feliz. Acho que foi o primeiro jogo que eu voltei aqui em casa e foi muito importante esses 7 gols aí para mim. En dat is absoluut waar, want Alves leidt onder vuur. De Braziliaan had er alles ondien om in de simmerstop te verkassen naar een andere club. AZ had concrete interesse, maar hikt ons in het prijskaartje van zo'n 18 miljoen euro. In augustus volgt het ene incident de oren op. Alves liet het een breuk te forceren. Hij komt te let waarom uit Brazilië. Hij meldt hem net op trainings en meldt hem op het laatste moment af voor de wedstrijd in Ajax. Zelfs zijn eigen mooie spelers hebben het dan heel doorhoorn met de Braziliaan. Ik hoef hem ook niet meer te zien. Ik bedoel, dat is de tweede keer dat hij ons een loer draait, zeg maar. En ik vind het gewoon schande. Ik bedoel, hij mag daar wel veel geld voor de club waard zijn, maar dit kan niet. En ook op het grote voetbalgala ontbreekt de Braziliaan. Hij is er net om zijn gouden skoer op te heljen. Waar is Afonso Alves? En eens ben er alleen nog maar verliezers. Want AZ had net de superspits die ze graag afwollen. En ook Heerenveen kan wekenlang geen beroep doen op de Braziliaan. Want Alves is het ziek thuis. Hij is bot teleurgesteld dat de transfer net trogien is. En Riemen van der Velde is ook wel leuk. Net op Alves, maar op AZ. Ik vind namelijk dat Afonso Alves op een manier behandeld is door mensen waarvan ik vind dat die mensen eens na moeten denken. Dat mag nooit, dat kan nooit. En dan zijn er ook bepaalde wolven in schaapsvacht, waarvan ik zelf vind dat ze hier aanwezig zijn, dat die op een gegeven moment moeten zorgen dat dit niet kan in Nederland. Intussen leidt het alles alweer achter us. Alves wordt er net volle meer kwijt. Hij praat leven met zijn voeten op het voetbalveld. We lieten Alves een gedicht lezen van een Braziliaanse schrouwer. In het midden van het paad lag een steen lag in het midden van het paad. Maar voor een goalgetter uit Minas Gerais kan één steen op het paad geen probleem wezen. Of die nou in het midden ligt of aan de kant, de voetertje aan en zo'n keer scoren in één wedstrijd. Ik zal niet vergeten wat er doebadde. Het staat voor altijd op mijn deerwurige netvlees. Ik zal niet vergeten dat in het midden van het paad een steen lag. Een steen lag in het midden van het paad. Sim, é claro. Sempre numa carreira do jogador de futebol, eu acho que sempre vai ter obstáculos e é claro que jogador que tem boa cabeça, tranquilidade, é claro que vai superar tudo e vai chegar no seu máximo. E eu acho que tudo que nós estávamos conversando aqui antes, que você falou que aconteceu comigo, que o negócio do prêmio e outras coisas, sim, eu acho que isso vai passando e com o tempo você vai pegando mais experiência também, vai pegando, você vai aprendendo mais e quem sabe isso não vai acontecer mais. Het contract van Afonso Alves rint nog terug om 2011. Maar nog even, en dan is het 2 januari, dan is de transferperiode weer riepen en begint alles weer van voren af aan.